de huidige single, ja, net uit. Al een heel stiekem een tweede in gedachten? Ja. Nou, ik heb een hele mooie voor de chauffeurs. Nederlanders worden zwakker. Ja, leuke. Ja, dat is een leuke vrachtwagenliedje. Het gaat over een vrachtwagenchauffeur. Als die niet meer doen wat ze moeten doen, nou, dan heb je dus geen eten, geen drinken meer, helemaal niks meer. En een hart onder de riem voor de chauffeurs. Lijkt me best eens een keer leuk in deze moeilijke, zware economische toestanden op het ogenblik. Nou, ik vind dat die jongens een hart onder de riem nodig hebben, want het is zwaar. Het is heel zwaar. Ik bedoel, die jongens, kijk, als men nu aan mij zou vragen, Henk, wil je nog rijden? Dan zeg ik van, nou, even niet. Het wordt mij te gek, te druk op de wegen ook. En het is moeilijk om van A naar B te komen tegenwoordig. En dan krijg je ook nog een milieusticker op je vrachtauto. Je mag niet meer Amsterdam in straks. Ik zing er zelf over. Maar goed, je moet dus oppassen waar je rijdt tegenwoordig met je auto. Ja. En krijg je net als vroeger nog veel reacties van truckers die zeggen van... Henk, je bent voor ons eigenlijk het boegbeeld. Nou, je hebt 3 maanden geleden, hè, je hebt het voorpagina nieuws bij de Telegraaf, AD. Henk Wijngaard gekozen tot beste truckerssong aller tijden. Nou ja. Daar gaat mijn hartje wel sneller van kloppen, ja. Ja, leuk. Het is geen medaille, het is geen lintje, maar het is wel een kroon op je werk. Als heel transporterend logistiek Nederland, moeten we tegenwoordig zeggen. Als heel logistiek Nederland zegt tegenwoordig van... Henk, jongen, dankjewel voor al die mooie liedjes. En zeker dankjewel voor de vlam in de pijp. Want daarmee heb je heel Nederland toen de tijd toch laten voelen... dat een chauffeur een heel belangrijk persoon is eigenlijk. Een soort zeemansliedje, maar dan voor het transport. Vroeger zong je nog, ik moet nog wat jaren mee. Je gaat al wat jaren mee. Wat is nou nog de grote wens van Henk Wijngaard? Nog jaren mee te gaan.